In navolging van het Avrotros-programma Maestro bracht Fanfare Ons Genoegen uit Oerlo dit weekend haar eigen versie. Tijdens de avond namen 6 prominenten plaats op de bok. Vorst Job Lonen, burgemeester Hans Gielissen, Kevin Gommans van OJC Watjang, gedeputeerde Patrick van der Broek, Wilma Drabbels van het gemeenschapshuis en SVOC 01-voorzitter Karen Jacobs gingen per baton de strijd met elkaar aan. Alle dirigeerden 2 stukken, waaronder het verplichte werk De Jupiter Hymne van Gustav Holst. Voor de debuterende dirigenten een heel nieuwe beleving. Nou, het is hartstikke leuk om te doen, moet ik zeggen, maar het is ook ontzettend moeilijk. Ik had al veel respect voor dirigenten, maar nu ik zelf een beetje me dat eigen probeer te maken, kom ik er echt achter van potverdorie, het is een vak. Dat is een unieke ervaring en we zien wel hoe het gaat lopen. Nou, ik denk dat sowieso is een leuke ervaring tot nu toe al. En gisteren de generale repetitie ging vrij goed. Dus ik hoop dat het vanavond ook ongeveer hetzelfde gaat. Dan ben ik tevreden. Het was eigenlijk het doel om niet af te gaan. Dus als dat lukt, dan vind ik dat goed. Het valt tegen. Ik had van tevoren, ik had niet gedacht dat het makkelijk was. Maar iets makkelijker als dit had ik wel gehoopt, moet ik zeggen. De 6 maestro's in spe hadden totaal geen dirigeerervaring, maar werden de afgelopen weken vakkundig klaargestoomd door afscheidnemend dirigent Geert Jacobs van Ons Genoegen. Veel van hen konden dus geen noot lezen, helemaal niets. En dan moeten ze in één keer een partituur krijgen ze voor hun neus en kijken wat ze daarmee kunnen maken. En de meesten hadden natuurlijk nog nooit gedirigeerd, dus ik ben eerst een soort groepsles gaan doen. En dat ongeveer 3 keer met alle kandidaten. Ze zijn een keer apart bij mij thuis geweest. Hebben ze voor de spiegel nog gestaan. En ze zijn verschillende keren hier in Oerlo op de repetitie geweest. En dan heb ik ze begeleid in het dirigeren ter plekke natuurlijk. Want daar leren ze het meeste van, als ze voor het orkest staan. Ja, we hebben toch zelfs iets meer moeten oefenen dan ik van tevoren had gedacht. Want het is eigenlijk best wel moeilijk, vind ik. Ja, ik vind sowieso dat vanuit de fanfare hier in het dorp is echt de begeleiding top geweest. Veel avonden gerepeteerd met de fanfare. Geert Jacobs heeft daarnaast ook nog aparte lessen gegeven. Dus dat betreft is de ondersteuning top geweest. En hebben we daarmee ook veel geoefend. En daarnaast natuurlijk in de auto of thuis nog even voor het slapen gaan, nog even wat oefenen en zo. Ik heb gewoon eigenlijk alles uit mijn hoofd geleerd. Want ik kan geen noten lezen, ik heb totaal niks met muziekverenigingen of wat dan ook ooit gehad. Dus dat was wel eventjes wennen, inderdaad. Nou, we hebben gewoon een hele goede les gehad van Geert. En die is enorm streng, dus dat kan geen kwaad. Maar we hebben inderdaad wel de nodige voorbereiding gehad. En de fanfare heeft daar een grote rol in gespeeld en Geert zeker ook. En we zelf moeten dan natuurlijk ook iets daarvoor gaan doen. Het idee voor deze avond werd een poos geleden gecomponeed. 3/4 jaar geleden waren we met de fanfarecommissie bij elkaar om eens te kijken wat kunnen we extra's doen. We hadden april vorig jaar het bevrijdingsconcert gehad en we doen altijd proberen iets aparts op poten te zetten. En toen kwam het idee van Maestro en dan precies zoals de televisieshow. Patrick van der Broek wist de winnaar van deze avond al op voorhand te voorspellen.
Ja, ik tip vanavond Job Lonen. Die doet het hartstikke goed. De Oerlose vorst werd door de vakjury als winnaar uitgeroepen, mede door zijn medley van The Riddle en I Like to Move It in zijn vrije keuze. Het publiek stemde anders, waardoor de avond voor Hans Gielissen niet in mineur eindigde. Hij werd verkozen tot publieksmaestro. De plek die Geert Jacobs wanneer zijn slotakkoord klinkt achterlaat, wordt in ieder geval niet door Hans Gielissen of Karen Jacobs opgevuld. Nee. Iedereen zal vanavond zien dat ik dat maar beter niet kan doen. Nee, echt niet. Nee, dit is echt een eenmalige actie.